Antiquariaat Atzee in Dokkum heeft zijn deuren voorgoed gesloten. Honderden boekenliefhebbers maakten van de gelegenheid gebruik om tijdens de laatste verkoopdag op zaterdag 22 oktober voor 2 kwartjes per boek hun slag te slaan. De collectie in de loods op industrieterrein Betterwit in Dokkum bevatte ooit 500.000 boeken. Bijeengebracht door de 73-jarige boekenverzamelaar Atzee de Haan. Hij en zijn vrouw Jenny nemen noodgedwongen afscheid van zijn levenswerk nu zich een koper voor de loods heeft gemeld. We moeten toch, ik ben 75 jaar en ik kan alles nog. Ik zou rusten die zware dozen. En we deden het allemaal, 's morgens deed ik het en 's middags ging mijn man altijd. We hoeven niet meer hierheen elke dag, want ik was hier elke morgen om 8 uur. Ik hou van boeken die, zeg maar middeleeuwse boeken die dus gekalligrafeerd zijn en met gewoon molito's erin. Dat vind ik prachtig om te zien. Dat is het. Gewoon wat een boek tot een extra mooi maakt. Er was veel belangstelling voor de rijke collectie Friese boeken waar het antiquariaat bekend om staat. Deze die ik heb is van Gisbert Japix, Mid-Fries, dus dat is ook heel interessant. Ja. Daar ben ik gek op. Hier heb ik een boekje van Waling Dijkstra, Sien Libben en Sien Wurk. Dus er staat van alles en nog wat staat daarin en die zijn vrij oud. En dat heeft zijn charmes wel natuurlijk. Sneupers zijn op bezoek naar het ene boek dat nog in een eigen collectie ontbreekt. Nou, ik zoek eigenlijk voornamelijk dus boeken van Willem Frederik Hermans. Ja. Daar heb ik thuis een heleboel van en ik heb nog enkele ontbrekende. Ja. En die probeer ik hier eigenlijk wat aan te vullen. Ja, leuke oude boeken. Vind ik zonde dat die in de container gaan. Na de boekenspeurtocht door winkel en het magazijn is het tijd om af te rekenen. Ja, wij hebben er heel veel. Mijn man die spaart Friese boeken. Maar goed, wanneer het huis vol is, dan weet ik ook niet wat we ermee gaan doen. 100, ja. Nou, en dat 100 boeken voor maar €50. Wat wil je nog? Hè? Nou, het zijn toevallig allemaal dunne boekjes. We hebben zelfs de boeken bij ons in de wc staan, dus wat dat betreft... Wat er na de laatste verkoopdag nog over is, gaat naar de kringloop of verdwijnt naar de oud-papierhandel en wordt vernietigd. Ik heb een hele verzameling Max Havelaar in allerlei talen ook die ik niet kan lezen. Dat vind ik leuk als verzamelaar. Prachtigste boek er is. En nog steeds actueel.